Een bordvrouw? Ja, nou wel, dit is een... Een bordvrouw? Ja, nou. Hij heeft de krant gelezen? Wat voor kranten? De Telegraaf? Ja, nee, die lees ik niet. Dat is niet te socialistisch. Ja, de Telegraaf is net een socialistische krant, ja? Nou je hetzelfde. Er staat wat in. Het Nederland vergrijst. Ja, dat zou gewoon jou wel, ja. Ja? Bordvrouw. Nou, een bordvrouw is zelfs een knap geweest, hè? Hoe is dat? Oh ja, je gaat het eens hier op halen. Nee, maar... Er zitten van die grote, links maar zo'n poedel. En die kele plekken. Ja, maar eruit. Oh, bordvrouw, dat is niet de bedoeling, maar je begon zelfs. Bordvrouw, dan ben ik ben zo ongelooflijk. Ik wil graag een man hebben. Wil je net die? Lekker een man. Lekker een man? Ja. Met hem neem je net een asielzoeker. Oh, ja, dat kan ik wel. Die kan zijn hoes nemen uit. Ja. Die zijn zwak inderdaad. Ja, nou die had maar verduurd kiezen. Oh, dat ligt me wel. Ik had het een twa. Ah joh, dat Jawel. hij heeft er ook een uur van mij dan. Nou, je kunt al niet alleen hebben, bordvrouw. En hoe heet het dan? Ach, Malla gaat toch gaan. Oh, die, ja. Ja. Nee, Ach, Malla gaat toch gaan. hij had er echt wat, Ja. te bieden. Nou, hij hoort roet zijn eigen hond, bordvrouw. Nee, dat is eigenlijk een beetje een grote... Nou, ja. Nou. Ja, en eten. Eten kennen ze. Vindt er wel lekker, boerenkool. Ja, mijn wast. Hij zie jij. Mijn eigen wast, mijn naam. Ja, inspecties.